Holy lord, motherfucker. Wat? Wow, heeft ze grote tieten? Beetje jouw maatje. Nee, jongen! Allemaal spieren. Kap nou eens, man. Wat? Die fucking tiet van Jos hier, dat is de enige tiet die wij ooit aanraken. Mam, hallo, ga je lekker? Laten we naar Salau gaan. Losgeslagen wijvenballen, waar Lars dat het over heeft. We nemen gewoon een verzorger met een busje mee. Drie gehandicapten. Lars, je bent doodziek. Ik ga naar Spanje. Fuck mijn ouders. High five. Ik ook high five, ik ook high five. Ik ook high five, kom. Ik ga niet tegen mama en papa zeggen dat ik op reis ben. Is dit? Ik ben Lub. We kunnen toch niet met een vrouw aan de boemel gaan in Salau? Is het een lekker ding? Joost, alsjeblieft. Filip, is het lekker? Joost. Amigos, dit was gewoon gelukt. Wow! Ze is nog nooit een andere vrouw die me heeft aangeraakt. Of we een kamer willen delen. Met haar? Zeker wel. Ik weet niet eens waar ik moet beginnen om uit te leggen hoe compleet onverantwoordelijk dit is. Stop de car! Alsjeblieft, jullie moeten ons dit laten doen. Kut, sorry. Moet je nog pissen of doe je het liever in je broek? Zodra jij het voor je ziet met ons drieën op vakantie? Zodra je de kans krijgt ons dumpen? Wees blij dat je niet een dodelijke tumor in je kop hebt zitten. Ik dacht dat jullie amigos met een missie waren. Op Lars. Fuck alle dokters. Ja, fuck dokters. En op de mooiste trip van mijn leven. Op jullie, amigos. We're gonna have some fun tonight.